van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Ik weet niet of het voor de televisie geluid is, maar voor de kerk is dat volgens mij niet. En nu zou u me wel moeten horen. Ja, thuis en hier in de kerk. Ja, het is wat struikelig geweest deze tijden. Misschien daarom dit wel een beetje nog stekenend. Maar welkom mogen we ons nu weer weten in de kerk. En niet alleen welkom in aanwezigheid, zoals vorige week. Maar ook welkom, uitgenodigd om straks de heilige communie te gaan ontvangen. Juist op deze sacramentsdag mogen we deze stap weer zetten. Bijzonder welkom daarom een u aanwezig hier in deze kerk. Bijzonder welkom ook aan u die via internet of de lokale omroep met ons verbonden bent en met ons meeviert. In ons cluster hebben we 7 weekendmissen in kerken. 210 plaatsen kunnen daarmee worden gegeven. En er is nog 11:15 straks een mis buiten bij de Boskapel achter de villa van Park Imsterrade. En daar wordt niet geteld, want daar kun je buiten op voldoende afstand staan. Maar toch worden we nog overspoeld met telefoontjes en vragen om aanwezig te kunnen zijn en mee te kunnen vieren. En dat doet goed. Fijn dat er honger is om samen te kunnen vieren. Honger is om de communie te kunnen ontvangen. Met elkaar willen we dat doen in verbondenheid. Vandaag wil ik daar nog graag een extra knipoog aan geven. Dat kan voor u in de kerk, maar vooral voor u thuis. Want meevieren is niet meeluisteren, is echt meevieren. En daarom het idee, ik kan dat niet op allerlei manieren doen, want dan volg ik dat straks zelf niet meer. Maar degenen die Facebook hebben en via Facebook meekijken, wil ik uitnodigen als ze iets hebben waarvoor ze willen bidden, een gebedsintentie, om dat in het commentaar bij Facebook te zetten. En dan wordt dat straks als voorbede in de viering verwerkt, zodat het geen eenrichtingsverkeer is alleen van ons in de kerk naar de huiskamers, maar u zo ook, als u dat wilt, betrokken weet. Liever niet bij YouTube, want ik kan maar 1 platform tegelijk kijken, dus via Facebook, dan zal ik dat bij de voorbede meenemen. Samen willen we zo vieren, we willen ons klaarmaken, de deuren zijn open, we openen ons hart om goed te kunnen vieren, Christus te kunnen ontvangen. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven.
God, voor hen die gij bemint, is niet zo dierbaar als uw blijvende aanwezigheid. Uw Zoon heeft ons zijn lichaam en zijn bloed gegeven, het grote teken van het nieuwe verbond. Laat de gedachtenis aan zijn lijden, dood en opstanding ons steeds voor ogen staan, als wij rondom uw heilige tafel eten van dit brood en drinken uit deze beker. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God in alle eeuwen der eeuwen. Eerste lezing uit het boek Deuteronomium. In die dagen sprak Mozes tot het volk: Blijf denken aan heel die tocht van 40 jaar, die de Heer uw God u in de woestijn heeft laten maken. Hij heeft u toen vernederd en op de proef gesteld, om uw gezindheid te leren kennen. Hij wilde zien of ge zijn geboden zoudt onderhouden of niet. Hij heeft u vernederd en u honger laten lijden, maar u ook het manna te eten gegeven, dat gij, noch uw vaderen, ooit hadden gezien. Hij wilde u daardoor laten beseffen dat de mens niet leeft van voedsel alleen, maar van alles wat uit de mond van de Heer komt. Denk aan de Heer uw God, die u uit Egypte, dat land van slavernij, heeft geleid. De Heer, die u door die grote en verschrikkelijke woestijn heeft geleid, vol giftige slangen en schorpioenen. Door dat dorstige land zonder water, die uit de keiharde rots water voor u liet ontspringen. Die u in de woestijn het manna te eten gaf, dat uw vaderen nooit hadden gezien. Zo spreekt de Heer. De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. In die tijd zei Jezus tot de menigte der Joden: Ik ben het levende brood dat uit de hemel is neergedaald. Als iemand van het brood eet, zal hij leven in eeuwigheid.
Het brood dat ik zal geven is mijn vlees, ten bate van het leven der wereld. De Joden geraakten daarover met elkaar aan het twisten en zeiden: hoe kan hij ons zijn vlees te eten geven? Jezus sprak daarop tot hen: voorwaar, ik zeg u, als gij het vlees van de mensenzoon niet eet en zijn bloed niet drinkt, hebt gij het leven niet in u. Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, heeft eeuwig leven, en ik zal hem doen opstaan op de laatste dag. Want mijn vlees is echt voedsel en mijn bloed is echte drank. Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, blijft in mij en ik in hem. Zoals ik door de Vader die leeft gezonden ben en leef door de Vader, zo zal ook hij die mij eet, leven door mij. Dit is het brood dat uit de hemel is neergedaald. Het is niet zoals bij de vaderen die het manna gegeten hebben en niettemin gestorven zijn. Wie dit brood eet, zal in eeuwigheid leven. Zo spreekt de Heer. Beste allemaal, hier in de kerk en thuis. Eigenlijk, Sacramentsdag, hoort het in het centrum van Heerlijk te bruisen. 'S Middags met de kermis natuurlijk al helemaal, maar nog veel belangrijker in de ochtend. Horen we te trekken in de processie. Horen we rond te gaan. Horen we Christus rond te dragen en zegen te vragen over alle huizen waar hij langs gaat, waar hij op betrokken is. Omgeven met al die vrijwilligers en de versiering die erbij hoort en waar we juist met het bestuur aan het zoeken waren, hoe kunnen we dat nog meer weer verder opbouwen? En dan verstilt het. Dan blijft het stil buiten. Zo graag hadden we afgelopen periodes groot willen vieren. De weekendmissen, mensen ook gegund erbij te zijn met uitvaarten, zoals bijvoorbeeld gisteren ook het geval. Juist doordat we die dingen niet hebben, gaan we ons meer realiseren. Wat betekent het echt voor ons? Juist als je bij een dierbare in een zorginstelling niet op bezoek kunt gaan, realiseer je en voel je hoe belangrijk die persoon voor jou is. En hoe je het die ander zou gunnen dat je er op bezoek zou kunnen gaan. Juist door het niet hebben, besef je de waarde van wat je mist. En met alles wat we meemaken, dienen we ons te realiseren dat het eigenlijk in een grote wereldschaal misschien toch maar beperkt is. Denk aan die eerste lezing, het Joodse volk. 40 jaar onderweg in de woestijn, vanuit Egypte met Mozes naar het beloofde land. 40 jaar niet kunnen gaan en staan wat je wilt. Niet kunnen eten wat je wilt. Niet kunnen doen wat je wilt. 40 jaar lang. En denken we ook maar in onze tijd aan mensen in vluchtelingenkampen, in vaak erbarmelijke situaties. Tijdenlang, jarenlang. Als we horen dat iemand al 1,5 jaar in een asielprocedure zit, of een gevangene een jaar in voorarrest, dan glijdt dat vaak als getalletjes langs ons heen. Maar nu voelen we ons een stuk één, in alle beperktheid, omdat wij merken wat het is om iets echt te missen. Geleidelijk aan ontbloeit het weer, als de knop van een bloem die opengaat en groeit naar volle pracht. Nu nog met 30 vierend. Uitkijkend naar grotere groepen, uitkijkend naar dat bijzondere moment dat we straks de communie mogen ontvangen. Christus in onszelf,
welkom mogen heten. Door het missen beseffen het belang daarvan. En zijn die woorden uit de evangelielezing, brood van eeuwig leven, niet meer zo theoretisch, maar concreet. We hebben die communie echt nodig om dat eeuwige leven nu al een stuk te kunnen voelen en te kunnen ervaren, te kunnen ontvangen. Maar ook te beseffen dat we daarheen onderweg gaan. Van de communie kun je zeggen, ik krijg de communie. En dat doet mij goed. En dat is ook prima als we dat zeggen. Maar kunnen we van de communie ook zeggen, wij ontvangen de communie. Of wij die nu nog thuis zijn, kijken ernaar uit dat wij dat met elkaar kunnen ontvangen. Kunnen we die stap zetten? En kunnen we ook de hoogste stap zetten, dat we zeggen, dat wij die communie ontvangen, dat vinden we zo belangrijk, daar willen we iedereen in laten delen. Hoe mooi en hoe belangrijk dat is, dat willen we uit laten stralen. Bijvoorbeeld met een processie, helaas niet vandaag. Maar ook in een manier waarop we praten over kerk zijn. Ons geloof uitstralen in mensen en met contacten waar we zijn. In een manier waarop we nu in Facebook een voorbede durven noemen, durven typen met onze naam. Zodat die straks meegenomen kan worden in ons gezamenlijk gebed. Durven we trots te zijn op ons geloof. En durven we dat uit te laten stralen. Dat is denk ik een uitdaging. Voor ons allemaal. Zeker in niet zo moeilijke tijden. Het Joodse volk is ons daarin voorgegaan in die 40 jaar woestijn. Maar gaat ons daar nog altijd in voor. We zijn niet van hokjes, van huidskleuren, van achtergronden. Voor God is iedereen evenveel in tel. En allemaal mogen we ons geraakt weten door zijn liefde. Fysiek, in het ontvangen van de heilige communie, mogen we hem ervaren. Maar worden we ook opgeroepen en uitgedaagd om dat uit te laten stralen. Amen. Getuigen we dan van ons geloof. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is te helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. In geloof en verbondenheid willen we bidden, onze voorbeden neerleggen in Gods hand. Ik hoop alleen dat de techniek mij helpt, want ik zag een paar intenties net wel die ik nu niet zie. Dus ik hoop dat het goed komt. Maar bidden we met Louis Palme dat de pijlers van de bruggen tussen de mensen die nu kijken, die nu lijken in te storten door verdeeldheid, weer verstevigd mogen worden met respect voor elkaar. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Nadien Luite Franse vraagt om in ons te bidden. We willen graag laten bidden voor een ernstig zieke jonge oma, dat ze haar kleinkind nog lang mag zien opgroeien. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Dat alle wereldlijke leiders wijsheid en kracht mogen ontvangen om de juiste beslissingen te nemen
opdat we alle gezond zijn en blijven. Zo bidt Marleen Siebelt Brebaert en wij bidden met haar. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden we ook voor de misintenties van deze mis, die aan God wordt opgedragen als jaardienst voor Charles Vonken, voor Alfons Graaf, ter nagedachtenis aan Maria Vrouweraad Kreewinkel, voor een gezegend nieuw levensjaar voor Jean, voor Hein Kwaadvlieg en voor Jo Gerards. Bidden we ook voor een moeder in Piershof en een moment van stilgebed voor dat wat er leeft in ons eigen hart, gekend door God alleen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Helaas werkt mijn telefoon niet mee. Hij zegt 14 opmerkingen, maar ik zie er maar 7. Dus ook voor de andere gebeden willen we ook bidden. Voor alle intenties, laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Almachtige God, wij vragen u, luister dan naar ons bidden en kom in ons midden aanwezig, in Christus onze Heer. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden. Wees ons, uw volk, nabij en genadig, nu we alle de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hen om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van dit virus zijn overleden, dat ze bij u geborgen mogen zijn. Wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbaar bestuur, dat ze uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat gij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat we ons altijd zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid, door Christus onze Heer. We maken nu het altaar klaar voor de viering van de Eucharistie. De gaven van brood en wijn worden aangebracht. Het doorgeven van een collectemandje is volgens het protocol niet mogelijk. Uw bijdrage wordt daarom gevraagd bij het verlaten van de kerk in de offerblok, als u dat op die manier zou willen doen. En thuis, als u de kerk zou willen ondersteunen, dan komt in het scherm de bankrekeningnummer waarop dat mogelijk is. Maken we de altaar klaar voor de viering van de Eucharistie.
kan worden door God de Almachtige Vader. Mogen de Heer of uit handen aannemen tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons, van de heilige kerk. Heer, is het brood en ook de wijn, het bloem van de tarwe, het sap van de druiven, de ene gave van uw kerk. Maak ons alle één en schenk ons uw vrede en uw vreugde, door Christus onze Heer. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal door Christus onze Heer. Hij, priester bij uitstek die in eeuwigheid blijft, heeft gezegd hoe zijn offer moet voortleven. Hij heeft zichzelf aan u opgedragen als offer voor onze verlossing. Ons heeft hij bevolen voortaan dit offer aan te bieden om hem te gedenken. Als wij dan eten van dit lam dat voor ons is geslacht, worden wij geestelijk sterk. Als wij drinken van zijn bloed dat voor ons is vergoten, worden wij innerlijk rein. Daarom met alle engelen, machten en krachten, met allen die staan voor uw troon, loven en aanbidden wij u. En wij zingen u toe met de woorden. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden: Neemt en eet hiervan gij allen, want het is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden: Neem deze beker en drinkt hier allen uit, want het is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert, dat gij verrezen zijt. Zijn dood en verrijzenis indachtig God bidden u aan het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u dat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen we het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat wij door de heilige geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt. Een heilig volk met Franciscus, onze paus, Harry, onze bisschop, Everard, zijn hulpbisschop, en allen die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen wij op in uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen die eens leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn. Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest,
hier en nu en tot in eeuwigheid. Bidden we dan samen met de woorden die Jezus zelf aan ons heeft geleerd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad, geef vrede in onze dagen, dat wij gesteund door uw barmhartigheid vrij mogen zijn van zonde, beveiligd tegen alle onrust, overwachten op de komst van Jezus Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, hebt uw apostelen gezegd: vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. De vrede des Heeren zij altijd met u. Binnengezinnen nodig ik u uit om elkaar de hand te reiken, de vrede te wensen. Waar dat niet gaat, om in elk geval met een duidelijk gebaar naar richting van een ander die vrede van Christus te wensen. Vrede des Heeren zij altijd met u. Vrede van Christus. Gelegenheid de communie te ontvangen. Onze Suisse zal u daartoe uitnodigen. Als eerst komt degene die aan mijn linkerkant in het midden zitten, dus voor u rechts. Daarna degene aan mijn rechterhand, dus in het linkerdeel. En daarna degene in de zijbeuk. Ik zal uitreiken bij het scherm. Als uw handen duidelijk onder het scherm door uitsteekt en duidelijk de hand ook vlak zou willen houden, zodat ik makkelijk de hostie op uw handpalm neer kan leggen. Dat zal niet met een pincet gebeuren, om een heel praktische reden. Wie mij beter kent weet dat ik met één oog kijk, ik zie dus geen diepte. En met het neerleggen van de hostie met de hand heb ik de routine hoe ik dat doe zonder uw hand aan te raken. En voor het geval dan toch, staat er toch ontsmetting, staat er klaar. Met een pincet lukt mij dat niet om dat op een goede manier te doen. Dus wordt het eerder onveiliger dan veiliger. Laten we Christus welkom heten in ons hart. En voor u thuis, en misschien voor u hier die, wanneer u niet ter communie zou willen gaan, wat natuurlijk ook kan, bidden we het gebed van de geestelijke communie. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het Allerheiligst Sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart, ik omhels u. Verlaat mij nooit meer. Zalig zijn zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden.
Laat ons bidden. Heer, wij danken u, omdat ge uzelf gegeven hebt, uw lichaam. Wij vragen u, leer ons verstaan dat gij midden onder ons wilt blijven en dat wat wij doen tot uw gedachtenis begin is van het gastmaal in de eeuwigheid. Gij die leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Zo mochten we Eucharistie vieren, zoals Eucharistie vieren ook bedoeld is. Christus die zichzelf geeft, tastbaar onder de gedaante van brood. Wij mochten hem ontvangen, proficiat met het ontvangen van de communie weer opnieuw. Het zal nog even behelpen blijven met 30 personen en de regels eromheen. Wanneer u zich abonneert op de nieuwsbrief van de parochie, ziet u ook per parochie hoe u zich ook bij de andere kerken kunt aanmelden. En ziet u ook dat de Jozefkerk nog tijdelijk gesloten is van de hele baan door werkzaamheden. Hetzelfde geldt voor de kapel van Park Imsterade, maar dat daarom buiten een mis is bij de Boskapel. Dat is een kapel gelegen achter de villa van Park Imsterade. Dus op het terrein van Park Imsterade, een beetje aan de kant van het centrum, daar ligt een villa en daarachter is die kapel. Maar u zult zeker ook anderen tegenkomen die er ook naartoe gaan. En daarvoor hoeft u zich niet op te geven. Daarvoor geldt het aantal van 30 niet, omdat dat in de open lucht is. Per 1 juli zou Grapperhaus zeggen, mogen het 100 mensen zijn die worden toegelaten. We moeten nog uittellen of dat ook past. We denken dat dat wel lukken gaat. We gaan dan 3 vieringen doen. Zaterdagavond om 6 uur met professor Meulenberg en zondag om 9 uur en om 11:30. Dat is nog wat nader overlegd, want technisch mochten geen 2 vieringen in 1 dagdeel, maar het is verder overlegd omdat verder naar de middag gaan in het centrum ook weer praktische problemen oplevert. Mogen we dat op deze manier oplossen? 10 uur 11:30 mag niet, 9 uur 11:30. Dat is te verdedigen en dat gaan we vanaf 1 juli dus ook, ik zeg het verkeerd, vanaf 11 juli, 12 juli ook zo doen. Dus in juni met 30 personen om 10 uur, op 5 juli de laatste keer ook met de tv met 100 personen om 10 uur, vanaf 12 juli een schema met 3 missen. En daarvoor zal ook geen opgeven dan meer nodig zijn, omdat de capaciteit dan genoeg is. Nogmaals, proficiat met de communie, voor u thuis ook alle goeds en heel veel zegen, uitkijkend naar momenten van samen zijn. De Heer zij met u, zegen u allen de almachtige God, de Vader, de Zoon, de Heilige Geest. Gaat nu alle heen in vrede.